Goedemorgen. Een bijzondere vangst aan boord van een bergingsschip dat vanmorgen aankomt in Harlingen. Enorme keien namelijk. Ze zijn opgevist bij de Klaverbank in de Noordzee in opdracht van de Nederlandse Vissersbond. En die stenen zijn daar eerder gedumpt door Greenpeace. Met de actie wilden de milieufanaten voorkomen dat er nog langer met sleepnetten op schol en tong werd gevist. Patricia Boon legt uit. Voor de vissers is het heel erg belangrijk dat die keien uit de zee verdwijnen. Ze vissen daar op platvis, dus de netten die slepen over de bodem. En als zo'n net blijft haken achter zo'n kei, ja, dan is de kans gewoon heel groot dat die boot, hè, die schepen zijn niet zo heel groot, wordt omgetrokken. Ofwel dat ze kapseizen. Alle keien uit de zee halen, dat is een utopie. Ten eerste omdat ze ze lang niet allemaal kunnen vinden. Het gaat om de Klaverbank, dat is een heel groot gebied, dat is 1200 vierkante kilometer. Nou, zoek daar maar eens al die keien eruit, hè. Hoewel ze groot zijn hoor, 1000 kilogram, je kan denken aan een kleine auto. Tweede reden dat het niet allemaal uit het water wordt gevist, is dat er volgende week maandag nog een kort geding dient. Ja, en als alle keien weg zijn, hoeft er ook geen kort geding meer worden gehouden. Kort nieuws dan. Afwachten voor de Nederlandse voetbalsters op het WK in Canada. Door een 1-1 gelijkspel tegen het gastland zijn de Oranje Leeuwinnen als derde geëindigd in hun pool. De kans is groot dat ze daarmee doorgaan naar de achtste finales. Het hangt af van resultaten in andere pools de komende dagen. De Mount Everest in Nepal is verschoven door de krachtige aardbeving daar eind april. De bergtop ligt nu 3 centimeter meer naar het zuidwesten, beweert althans een geologisch instituut in China. De berg verschuift sowieso elk jaar een paar centimeter, maar normaal gesproken de andere kant op. Wat moet er gebeuren met de tienduizenden asielzoekers die in gammele bootjes aankomen in vooral Griekenland en Italië? Dat is vandaag de vraag in Luxemburg. De lidstaten van de Europese Unie praten daar vandaag voor het eerst over een voorstel om de enorme stroom asielzoekers eerlijker over Europa te verdelen. Het is een omstreden voorstel, want veel Oost-Europese landen willen niet verplicht worden om daaraan mee te werken. Andere landen, waaronder Nederland, willen een andere berekening van het aantal vluchtelingen dat de komende 2 jaar moet worden opgevangen. Volg het via telegraaf.nl. Onze volgende update is later vanmorgen. Graag tot dan. Fijne dag.